Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie. En deze keer passie voor cultuurmenu's. Ladies first, Merel de Hamer, welkom. Bedankt. Tel Clement, ook welkom. Dank u wel. Tel, kun je iets vertellen over de cultuurmenu's? Dat kan ik. Cultuurmenu's Zijn. Cultuurmenu's zijn een kennismakingsaanbod voor kinderen, voornamelijk in het basisonderwijs. En dat is bedoeld om kinderen te introduceren, kennis te laten maken met alle aspecten van kunst en cultuur. En kun je enkele aspecten noemen? Ja, dat gaat over theater, oftewel drama, dans, beeldende kunst, nieuwe media zoals fotografie, film, literatuur komt erin voor, muziek natuurlijk en ook culturele erfgoed. En hoeveel cultuurmenu's zijn er dan? Veel. We zetten cultuurmenu's weg op alle scholen in Zeeuws-Vlaanderen. Dus in totaal op jaarbasis gaat het ongeveer over 1000 projecten. 1000? Die alleen al in het binnenschoolse aanbod plaatsvinden. En er zijn ook nog buitenschoolse Er zijn projecten? ook nog buitenschoolse projecten. En Die welke? zijn sinds kort hebben we van de gemeente Sluis onder andere een opdracht gekregen om ook de kinderen in hun vrije tijd in aanraking te laten komen met vormen van kunst en cultuur. Dus dat zijn eigenlijk uitbreidingen van de cultuurmenu's. En hoe lang zijn die cultuurmenu's al? Hoe lang bestaan die? Het binnenschoolse aanbod bestaat al 20 jaar. Oh, dus het is feest dit jaar Het is feest eigenlijk. dit jaar. Helemaal goed, Zeker. komen we straks nog op terug misschien. Ik denk het wel. Oké. Ja. Merel, waar heb jij aan meegedaan? Ik heb meegedaan aan Karel Kater, binnenschools cultuurmenu. Binnenschools, en welke school is dat? Het Molenbolwerk in IJsendijk. In IJsendijken. Ja, en Karel Kater gaat vooral over kunst en dan de inhoud over kunst. Dus het verhaal achter de kunst die Karel Kater liet zien. En hij heeft er ook een boekje over geschreven. Oké. En er is ook een filmpje van, heb ik begrepen? Ja, Nou, voordat we naar de film gaan, even misschien nog wat we toelichten. hebben afbeeldingen van het boekje die we kunnen bekijken. Een paar illustraties die zijn gemaakt door Arjelien van Dijken. Die heeft het boekje gemaakt. En het boekje gaat het verhaal van Karel Kater is geschreven door Jaap Clement, een van de grondleggers ook van de cultuurmenu's. En omdat het 20 jaar bestaat, hebben we gevraagd of hij dit boekje wou schrijven. En Karel Kater gaat op reis door de geschiedenis van de kunst. En daar ontdekt hij heel veel schilderijen. En hij heeft zijn associaties bij die schilderijen en hij droomt erbij weg. Of hij wordt er een beetje bang van. Of er is een vliegmachine die ook wat hij een beetje griezelig vindt. Want katers die vliegen niet zo graag. Ze houden wel van vogeltjes, maar ze vliegen niet graag. En die verhalen die vertelt hij met de kinderen, waardoor ze eigenlijk meegenomen worden in het kijken naar hedendaagse kunst. En dat was of eigenlijk beeldende kunst. Ja, en dat was binnenschools, hè? Ja. En dan heb je ook nog buitenschools meegedaan? Ja, ik heb buitenschools meegedaan aan een fotoproject, aan een filmproject en ben nu bezig aan een project waarin je kleding maakt. Oh, daar ben je nu mee bezig. Ja, Maar daar hebben we natuurlijk nog geen beelden van. Dat moet allemaal een beetje spannend blijven. nee, dat is waar. Oké, zullen we dan... en hoe heette die film, zei je? De film heet De Strandvondst. De Strandvondst. Voordat we daar naar gaan kijken, mag Ja? ik daar nog wat over Natuurlijk, vertellen? Of graag, mogen wij daar Tel. nog wat over vertellen? Jazeker, Want vertel. dat was een superleuk project, hè? Ja, zeker, zeker. En kun je kort een tipje van de sluier oplichten dan? Wat bedoel je met... Ik bedoel eigenlijk te zeggen, waar gaat de film over? Nee, misschien waar je eerst eventjes over mag vertellen is, met wie heb je dat gedaan en hoe ging dat in zijn werk? Ik heb dat gedaan met Perry Mulder en groep 7 en 8 van de basisschool in Goede. En we hebben elke les iets anders gedaan. Dus de eerste les zijn we een verhaal gaan schrijven en daarna gingen we uit dat verhaal dan kleine stukjes halen die we in de volgende les weer samen gingen voegen en uiteindelijk daar een verhaal van konden maken. En op nog gingen een lesje acteren kregen, daarna gingen opnemen en naar de première. En wat was de première? Dat was in Terneuzen. Het Scheldetheater.
Bij het festival van het filmfestival van Zeeuws-Vlaanderen. Oh, het filmfestival van Zeeuws-Vlaanderen in de Cine City. Ja. Geweldig. Dus je bent eigenlijk een actrice geworden nou? Met al een opleiding? Staat wel goed op je cv, hè? En niet alleen actrice, want ze hebben alles gedaan. Het camerawerk, regie, geluid, techniek, alles kwam er bij kijken. Oké. En is het nog een keer je droom om nog verder te gaan in de filmwereld? Ja, eigenlijk wel. Het lijkt me wel heel leuk. Nou, zullen we dan nou naar de film gaan kijken? Gaan we Oké. doen? Ja. Ja. Geef me je geld. Doe het geld in de tas. Maar aan de slaan, een beetje. Kijk snel. Hallo, ik heb een lijkfilm gevonden. Ja. Nou, dat was een hele mooie film. De Strandvondst met De Hamer, hè? Ja. Ja. En Tuil, ik heb die film ook gezien. Ja? In Belfort op 22 mei 2018. Met het 20-jarig bestaan. En wat ik klopt. toen gegeten heb, een hele lekkere taart. Die was goed, hè? Die was heel Ja. goed. En weet je nog hoe dat in zijn werk was gegaan? Ja, want hier is iemand aangeschoven. Zeg maar even wie je bent. Ik ben Maaike ook. Mooie naam, hè, Maaike, hè? Ja. En hoe ging dat met die taart? Kun je dat even toelichten aan mij? Eerst gingen we dan naar daar en dan gingen we eigenlijk een tekening maken van hoe we een eigen taart bouwden. Toen hebben we zelf gewoon een klein taartje gemaakt en de andere lessen hebben we een taart ontworpen die we gingen maken voor in het Belfort van het 20-jarige bestaan Van de cultuurmenu's. Dus eigenlijk is dat wel een goede naam, hè, cultuurmenu's. Want een menu, daar hoort natuurlijk ook een taart bij wel eens. Geweldig. En waren ze snel op? Ja, eigenlijk wel. Ja, want ik was erbij en echt wel, ik ging erin als koek. Want ik zag op een gegeven moment twee wethouders, die kregen hem ook, hè. Ja, helemaal goed. Tuil, hoe kom je dan zo erbij om dat idee te lanceren van die taart? Doen de kinderen dat zelf? Of doet dat een docent? Of doen jullie dat met jullie team? Gedeeltelijk, voor alle drie eigenlijk. De vraag komt ook heel erg vanuit de kinderen zelf. Dus er was duidelijk een behoefte bij kinderen om ook iets met koken te doen. Wij vinden koken is een vorm van kunst. Taartenbakken is een vorm van kunst. Het stimuleert het creatief denken en het creatief bezig zijn. Dus ja, dat is een prima project om een cultuurmenu vorm te geven. Helemaal goed, hè? Ja. Ja. Zeg, en welke cultuurmenu's heb je nog meer meegedaan? Ik heb ook meegedaan met binnenschoolse projecten. Dus dan Karel Kater en ook met dat fotografieproject. En de buitenschoolse projecten heb ik meegedaan, ook met dat taartenbakken natuurlijk. Ook met zingen, met mode en dan ook nog met journalistiek. Zo, dus je bent 4 of 5 heb je er wel gedaan zo'n beetje. En welke vind je het leukste? Dan toch wel de mode. Ja, echt de mode, hè? Ja, Echt een Maaike gebeuren, hè? Modes, hè? ik vind het echt wel leuk, ja. Ja. Tuil, wil jij nog iets vertellen over
het Belfort gebeuren? Het Belfort gebeuren, dat was eigenlijk een presentatie van de nieuwe projecten zoals we die nu willen gaan opzetten. Dus het was eigenlijk ook een uitnodiging naar lokale ondernemers om samen met ons mee te denken over de invulling van deze projecten. We betrekken ondernemers uit de regio bij de invulling van deze projecten. Dus we willen echt gezamenlijk hier in de streek dit op kunnen zetten, waardoor we kinderen een goede basis kunnen bieden om cultuureducatie te leren kennen, maar ook om te laten zien dat er heel veel gebeurt in deze streek, dat er heel veel is in deze streek. Dat je dus eigenlijk niet kunt zeggen van we wonen in West-Vlaanderen en daar gebeurt niks. Nee, er gebeurt ontzettend veel. En er is heel erg veel kwaliteit en daar moeten we trots op zijn. En dat mogen we onze kinderen ook meegeven. Ja, echt geweldig hè. Heb jij nog iets toe te voegen voor de kijkers? Dat je zegt van, kinderen doen allemaal mee met die cultuurmenu's bijvoorbeeld? Ja, zeker, want het is echt superleuk om te doen. Kijk. En er komen nog zo ontzettend veel leuke projecten aan. Kun je wel een paar aantippen? We gaan koken met een sterrenkok. Over creativiteit en innovatief denken gesproken. Ben ik wel benieuwd wie het is. Mag zeggen, Beaufort. Er komt een programma met Maartje Kostanje, een beeldend kunstenares uit Groede. En we hebben een project fotografie met Joyce Cabor uit Oostburg. Maar die gaat fotograferen in de havens van Breskes, in het buitengebied van Breskes. En we hebben een project met DJ Vindictive, die muziek gaat maken. Die is nu ook al bezig voor de BSO's in Schoondijken. Met die projecten, maar dit wordt een project wat meer voor alle kinderen openbaar is. En alle andere projecten die zijn eigenlijk constant terug te vinden op onze website. Ja, want ik kwam in Belfort, kwam tot uiting dat jullie een soort makelaar waren tussen de aanbieders en mensen die cultuurmenu's wilden. Ja. En kunnen jullie dat op de website zetten? Op Facebook en dat is allemaal terug te vinden, hè? Dat is allemaal terug te vinden. Zou je Dus even de website kunnen noemen? natuurlijk, Facebook? dat is cultuurmenu's.nl. En Facebook begrijp ik? Ja, natuurlijk Facebook. Cultuureducatie Zeeuws-Vlaanderen. Daar is alles te vinden. Daar is alles te vinden. Oké. En te liken. Ja. Maaike, hartelijk dank. Want we gaan nu nog naar een heel mooie animatiefilm kijken. Zullen we dat nu doen? Ja, dat is Ja, een goed. goed idee. Nou, dat was heel mooi, dat animatiefilmpje. Geweldig. Dat was leuk, hè? Nou, Ja. nu is aangeschoven, hartelijk welkom. Sharon Fatima Moed, zeg ik het helemaal goed? Fatima Homet. Homet. Ja. Ja, ik draai het op, sorry. Maakt niks uit. Maakt niet uit, hè. Goed, Sharon, je hebt aan dat animatiefilmpje meegewerkt. Hoe gebeurde dat? Dan moesten we een poppetje maken van klei. En dan moesten we steeds een foto maken en moesten we steeds het poppetje naar voren doen of een beweging laten maken. En dan was het uiteindelijk een filmpje. Oké, en met hoeveel hebben jullie daaraan meegewerkt? Ongeveer? Ongeveer met, dat weet ik niet echt zo goed uit mijn hoofd. Dat was de hele klas. Ja, dat de was hele een klas. binnenschoolse cultuur. Binnenschoolse, Ja. en welke school Binnenschool. was het? Op Dreef, En dat is in? Aardenburg. Ah, leuk. Om heel de klas zo. En dan Ja. was dat groep, welke groep is dat dan? Dat was in groep 7, dus vorig jaar. Vorig jaar. En hoe lang hebben jullie daaraan gewerkt? Ik geloof, dat weet ik niet meer zo erg goed. Dat was Maar- ongeveer 2 uur. Ja, 2 Oh, uur. 2 uur. Ja, 2 uur. Oké, en wat was de première dan? Was die ook in Belfort? Nee. En wat was die dan? Deze film is gewoon gemaakt voor school en op schoolgebruik.
Oké. En eigenlijk hebben we net de landelijke première gezien. De wereldpremière. De wereldpremière op RTV Scheldemond. Sharon, geweldig. Nou, hartelijk dank. Tijl, heb je nog iets toe te voegen? Ik denk dat jij nog wat leuks te vertellen hebt over de fotografie. Ja, dat was in Sluis in Belfort. En hebben we allemaal leuke foto's gemaakt. En ik heb heel veel geleerd. En ja, het was gewoon superleuk. Echt waar, joh. Leuk, hè? Cultuurmenu's. Ja. Nou, zullen we het daarbij laten? Ik denk dat we het hierbij kunnen laten. Ah, geweldig, ja. Hè? Nou, hartelijk dank Tijl en ook Sharon en de anderen om aan dit programma mee te werken. Beste kijkers, ik denk dat jullie allemaal genoten hebben. Het is smikkelen en smullen van de cultuurmenu's op Scheldemondig. Geweldig. Sharon, hartelijk dank. Goed gedaan. En Tijl, hartelijk dank. Bedankt. En succes met alle werkzaamheden voor de cultuurmenu's. En we zullen het in de gaten houden. Jan, ik heb de leukste baan van Zeeuws-Vlaanderen. Ik zie het aan je. Echt waar. Geweldig. Ja. Nou, dankjewel.